In de bijeenkomsten van Dwarsbelangen Burgum droeg Piet Bruning het vastzitterschap oer aan Ronald Zielstra. Hier zal hem de komende tijd maar verskate dingen dwaande houden. Nou, naar je voorzitterziekje, want dit is net mijn roeping. We willen dwarsbelangen nog verder moderniseren. Het had toch een beetje een oudbollig karakter. We willen meer communiceren met de jeugd, meer interactie, een oorsysteem van leden en bijdragen en onze bloemen inzetten van Burgum. Vanuit het verliezen hebben we altijd leden die een vast bedrag per jaar betalen. Alleen nog, we merken dat dat ledenbestand veroudert en dat de jeugd oren instelling had, zeg maar. En we moeten eigenlijk op die manier helemaal opnieuw uzelf uitvinden, zodat het dwarsbelang weer 50 jaar vooruit kan. Dwarsbelangen Burgum had een pot van zo'n €80.000 te haar beschikking, dat ze nog geen bestemming voor hebben. Nou ja, we gaan een fatsoenlijke financiële reserve en die willen we inzetten voor Burgum. En goede ideeën zijn altijd welkom. Wat de bewoners van Burgum aangaat en het algemeen belang. Daar staan we voor open om daar een bijdrage aan te leveren.